Een van de hoofdtaken van Beenhouwer is het versnijden van het vlees en het verwerken van het vlees tot een afgewerkt product. En ook de dagelijkse werking van de beenhouwerij. Voor de rest kijken we dat het inkoopverhaal dat goed aansluit op de vraag van de consument. Ja, waarom doe je die zo graag? Omdat je erin geboren bent. Je wil altijd iets nieuws maken, iets meer. De creativiteit is heel fijn, de variatie is heel fijn. Het is nooit eentonig, het is altijd een uitdaging en dat is er fijn aan. Het is ook klantenbinding wat je creëert in de jaren, hè? Het vertrouwen van de klant. Als collega's komen we goed over elkaar, we vullen elkaar goed aan. We zijn eigenlijk een heel goed team. We lachen, we werken ook door als de momenten daar zijn. We hebben heel goed contact met de rest van de versafdeling, of het nu bij de charcuterie is, de kaas of de visafdeling. Profiel dat zou passen bij ons zou iemand zijn met veel passie voor het vak, veel liefde voor het vak en die ook graag samenwerkt in teamverband. Beenhouwer is niet stilzitten, is bezig zijn en werken tot gedaan is. Het is een job waar veel variatie in zit, ja, waardoor groeimogelijkheden zijn binnen het bedrijf. Ja, en toch een passie hebt voor het vlees.